Ja, we hebben gisteren weer het glas eindelijk weer kunnen heffen op een positief moment. Maar daarbij kan meteen gezegd worden, het is het begin. Want de gemiddelde horeca-ondernemer gaat hier uiteraard geen geld mee verdienen. Maar het beste van dit nieuws is dat we weer begonnen zijn. We hebben alleen maar flessen afgevuld de laatste periode en fusten. Dat is gewoon lekker vers getapt bier. En hopelijk kan men daar snel van gaan genieten. Dat genieten op een terrasje kan dus vanaf volgende week woensdag. De brouwerij in Gulpen vindt het fijn dat het weer kan, maar meer dan een opstart is het niet. Ja, voor ons is horeca meer dan de helft van het volume als je naar de hele brouwerij kijkt. Dus het feit dat we weer gaan beginnen en hopelijk een redelijk normale zomer gaan krijgen, zoals we afgelopen jaar eigenlijk ook best een redelijke zomer hebben gehad. Ja, dat betekent dat er toch wel weer flink wat volume geconsumeerd zal worden. En nou ja, daar zijn we klaar voor. Dat mag wat ons betreft zo snel mogelijk gaan beginnen. Wanneer ga jij weer op het terrasje zitten dan? Nou, meteen als ik kan, 12 uur woensdag zit ik op het terras hoor. Dat weet Jan-Paul nog niet, maar dat gaan we werk wel doen. Ja. De brouwerij heeft het bier voor de horeca al in gekoelde fusten klaar liggen. Brouwen is vooruitzien. Er kan direct worden geleverd en de brouwcapaciteit wordt nu verdubbeld om cafés en restaurants op korte termijn te kunnen voorzien. Dat leveren deed vandaag ook al drankenhandel Bessems in Maastricht. Ja, gelukkig sinds lange tijd mogen we weer cafés en restaurants bevoorraden. We hebben veel ritjes voor de boeg. En ja, als we deze wagen leeg hebben, dan kunnen we weer een nieuwe gaan vullen. En zo gaat dat denk ik de komende week nog. Ja, eindelijk mag het weer. Eindelijk, gelukkig. Laten we dat zeggen. Bij deze brasserie-eigenaar in Meersen heerst hetzelfde gevoel als bij de directeur van de brouwerij in Gulpen. Het begin is er. Het is natuurlijk niet voor de gehele horeca een oplossing, maar voor mij persoonlijk is het een begin. En ik hoop dat nu het einde van de coronaperiode wel echt in zicht is voor de horeca en voor eigenlijk alle sectoren en de zorg.